blijf gewoon iedere keer switchen. Net zo gemakkelijk, toch? Iedereen ready? Ja, zeker. Ja, dat is mooi. Kunnen we lekker Nederlands praten? Dat maakt het makkelijk. Dus alleen maar voor degenen die het nog niet hebben geluisterd. Met Crossfade en A Mat of Mice and Men. Echt? Alles, ja. Echt nice. Ja. Wel vet. Als je dat zo doet, hoort niemand je. Nee, dat is Nee. wel niet. Maar het is wel handig als je het gewoon in de mic zegt. Dan kan iedereen meeluisteren. Nice, man. Helemaal in het Engels. Ja, in het Engels, ja. Dus, maar dat is ook wel fijn om weer een keer in het Nederlands te doen. En vandaag zijn we in Kerkrade. Yes. Staat volgens mij nog net op de achtergrond voor. Kerkschroor. Ja, voor degenen die meekijken op de video. De Popmuziek Parkstad locatie. En dan moeten jullie zelf even de naam zeggen, want ik ga het verkeerd uitspreken. Wij zijn Violet's Tale. Kijk, Pilot Stil. Nee, dat had ik wel goed in mijn hoofd zitten dan ergens. Misschien even heel suf, maar even een voorstelrondje doen voor degenen die meeluisteren, tot ze in ieder geval een beetje een stem bij de naam hebben en tot dat wat Zeker. makkelijker praat. Oh, ja, hallo. Ik ben Stephanie en ik speel de bas bij de band. Ja. Mijn naam is Jeroen. Ik speel de akoestische gitaar en ik zing. Mijn naam is Edith en ik zing. Ik ben Stef en ik ben de drummer. En klinkt toch echt het hardst. Ja, helemaal goed ingesteld. Een Limburgse band. Dat klopt. Ja, met een totaal andere soort muziek. Klopt ook eigenlijk, hè? Ja. Het zijn geen Limburgse slagernummers. Nee, Nee. dat is niet wat we doen. Maar jullie bestaan al een tijdje. Ja, Jeroen en ik zijn eigenlijk begonnen als duo. Dat was eind 2014 zijn we een beetje bij elkaar gekomen. Ja, begin 2015 zijn we dus wat gigs gaan doen met z'n tweeën. En op een gegeven moment merkten we dat we dus inderdaad gewoon wilden uitgroeien tot een band. Dus langzaam groeiden we ook inderdaad uit tot een band met wat bezettingwisselingen. En nu met de huidige leden. Ja, want ik heb jullie nog niet eerder gezien, volgens mij. Ja, jou wel, ja. Maar laten we even aan het begin beginnen. Dat is het meest makkelijk, want ik ga ervan uit dat de meeste mensen jullie niet kennen. Wereldwijd gezien klopt dat denk ik ook wel. Ja. Jullie begonnen met z'n tweeën. En was het dan al meteen de muziekstijl, genre beslist? Of, Ja, in feite wel. Het begon eigenlijk met 1 nummer. Jeroen heeft die geschreven en toen hadden we zoiets van, we gaan gewoon hiermee verder. En zodoende hebben we eigenlijk gewoon een repertoire bij elkaar geschreven. En het viel uiteindelijk toch wel tegen country aan. En uiteraard, ik bedoel, de meesten zullen zeggen, het is toch wel echt een mengsel van. En dat is het eigenlijk ook. Maar we willen ons ook niet echt per se ergens in een hokje plaatsen. Weet je, we doen gewoon wat we doen. We schrijven wat we schrijven, wat eruit komt. Nou, dat is dan Violet's Tale. maar country, Americana, die kant op. Ligt daar roots van jullie? Is daar iets voorliefde? Ja, ik zie jouw shirt al. Maar Buiten het feit dat ik fan ben. ja, maar in de podcast zie je dat shirt niet. Dus ik kan het even benoemen. Dat Ja, is klopt. Het is een Johnny Cash shirt. En buiten dat ik fan ben al jarenlang van de muziek, heb ik er niet echt... ik heb er geen persoonlijke roots in liggen of zo. Maar ik wou graag countrymuziek gaan maken. En vooral eigenlijk richting de traditionele. Alleen wij wonen niet in Amerika. Wij hebben helaas niet de middelen die we daar hebben. En ook niet de ervaringen die we daar beleefd. Dus ik wou het wel authentiek houden eigenlijk aan waar wij wonen en wat wij doen. Dus op die manier is eigenlijk onze stijl een beetje ontstaan. Maar hoe vertaal je dat? Hoe vertaal je dat als je tegen de mic aan tikt, hoor je het? Nee, maar niet uit. Voor de mensen die naar Het huis zijn de denken, drummers, hè? Ja, ik hoor ergens een tik. Nou ja, dan weet je hoe ver het is. Hè. We hadden misschien de mic moeten switchen. Daar zit een aan- en uitknop op. Maar hoe hou je het in Limburg? Hoe hou je het in het Heerlands? Want het komt niet van hier, zoals je al zegt.
Nee, klopt. Kijk, dus voor mij Je mag inderdaad- iets beter in de mic praten. Je bent een zanger, kom op. Ja, ik heb voor mij persoonlijk het gevoel als ik teksten ga schrijven die echt alleen maar gaan over, of die eigenlijk teksten precies op teksten lijken als country, van country die ik luister, hè, jaren 60, jaren 70, jaren 90, Amerikaanse countrymuziek. Ja, dat is niet de beleving die ik natuurlijk heb. Ik woon niet op de prairie, ik rijd niet op een paard. Het kan allemaal hier in, Het kan in wel, deze kant van Limburg. het kan natuurlijk wel. Kijk, Heuveltjes op. ik kan natuurlijk ook gaan line dansen. Alleen, ja, dat is, voor mij is het puur de muziek qua country wat ik mooi vind. En ja, ik heb voor mij het gevoel dat het niet echt is als ik constant net doe alsof ik Amerikaans ben of whatever. Dus ja, dat wou ik in ieder geval niet doen. En zo ben ik gewoon, zo zijn we gewoon gaan schrijven en zo rollen dingen eruit. En ja, zo ontstaat het gewoon. Hè. Het is niet dat ik van tevoren zwart op wit zet van zo wil ik het doen en zo gaat het gebeuren. Het is eigenlijk gewoon een ontwikkeling. En ook door mensen die erbij komen, mensen die invloeden hebben. En, Want je zegt net al, het is 4 jaar geleden ongeveer begonnen. Was dat toen ook al So Far Sounds of is dat iets later gekomen? So Far Sounds. Ja, dat was, al een toen tijd hadden wij terug, ook inderdaad daaraan meegedaan. Toen hebben we je inderdaad ook 2 gezien. keer al, hè? Ja, 2 keer. We hebben Ja. inderdaad Maastricht en Breda gehad. Ja. Ja, maar daar ben ik niet bij geweest. Maastricht wel. Maastricht wel, ja. Maar alleen even dat, denken als dat... Waar dat was dat in die school? Nee, dat was bij iemand thuis was dat. Ja, dat was inderdaad... woonkamer. Oh, was dat met die- Woonkamersessies huiskamer waren was dat. Was dat met die, wat was het, Zweedse of Ja, Deense precies. act erbij? Ja. Ja, dat weet ik weer. Volgens mij Varkvind, als ik het goed uitspreek. Ja. Ik wil het niet... Ja, volgens mij spreek ik het goed uit. Ja, het was een componist en een meisje die ook inderdaad zelf... en haar vriend... Ja, er was een componist. Ja. Is een componist. Volgens mij Jacob Lindhagen, kan ik het me goed herinneren? Ja, klopt. Heel Zo, goed. zoiets, Ja, ik dacht het wel, ja. Maar dan schrijven jullie die nummers, dan willen jullie daar een volgende stap mee zetten. Dan breng je natuurlijk nummers uit. Ja, Want, maar doe je dat dan vanuit het duo-perspectief of meteen al met band zijnde? Want als je die nummers schrijft, dan doe je dat als duo zijnde. nou ja. Of zitten er ergens geluidjes in jullie hoofd al meteen? Ja, dus wel gewoon voornamelijk met de band. Ik bedoel, meestal komt het idee of vanuit Jeroen of vanuit mij of gewoon samen. Dat gebeurt dan meestal tijdens een repetitie of thuis. En we brengen het naar de repetitie toe. En dan gaan we gewoon samen kijken en samen er een beetje op bouwen. Kijken wat we daarvan kunnen maken. Ja, en zo voegt Stephanie en Stef een ding eraan. En dan ontstaan de nummers. En ja, eigenlijk in feite zoals bij elke band zo'n beetje. Maar het is absoluut niet vanuit het perspectief van een duo. Het is echt gewoon een volledige band. Ja. Nou, meer waarom ik daar een vraag, omdat natuurlijk er is nieuw werk uit, er komt nieuw werk aan. Ja. Sommige bands die beginnen inderdaad als een duo en die zeggen van oké, wij twee doen alles, wij beslissen alles en de rest kan er een beetje maar aan toevoegen wat ze zelf nog kunnen, maar de basis ligt in onze hoofden, dus vandaar even een beetje die vraag. Ja. Op het moment dat jullie nu als viertal die muziek aan het schrijven zijn, waar begint het? Begint dat bij teksten of begint dat juist bij muziekideeën? Of is het gewoon, ik heb ergens iets gehoord en dat klinkt eigenlijk wel tof, dus als we dat een beetje die kant op trekken, dan kunnen we zo en zo. Ja, het verschilt eigenlijk wel een beetje. Soms heeft Edith al teksten, soms verzint Jeroen iets. Dus eigenlijk verschilt het per nummer zo wel een beetje. Het is niet zo dat we eerst met een tekst beginnen of eerst met dat beginnen. Dat is eigenlijk afhankelijk van wie wat verzonnen heeft thuis of iets dergelijks. Dus dan zit jij gewoon thuis op je kamer een beetje ergens mee te tikken Nee, en dan denk ik je... kan niet drummen thuis. Nou ja, je kon hier ook al tikken, dus op zich... volgens mij kan een drummer overal wel wegkomen. Dat klopt, ja. Maar dit is wat jij net al zegt, van je moet dat gevoel hebben. Je moet die, hoe moet ik het zeggen, misschien zelf een beetje die origin hebben van wat je zelf in het verleden luistert natuurlijk. En hoe je dan opeens nu nieuwe nummers gaat creëren. Is dat echt gewoon, het popt ergens in your mind en het gaat vanuit daar verder? Of is het...
We hebben natuurlijk wel invloeden, die bands of artiesten die ons inspireren. En dan, ja, uiteraard hebben we ook een kleine playlist voor de band. Dus dan gaan we natuurlijk ook wat inspiratie opdoen. Dus ja, zeker halen we daar ook heel veel dingen uit. Maar voornamelijk toch wel eigen inbreng. En ja, ik denk dat wij gewoon heel erg een beetje onze weg volgen. En hebben we een idee, dan gooien we dat gewoon even in de groep. En ook tijdens repetitie. En Jeroen speelt soms iets en dan zeggen we van, hey, dat is wel vet, weet je. En dan op een gegeven moment kom je dan misschien tot een nummer uit. Dus ja, zo ontwikkelt zich dat een beetje. Maar het is niet, we kunnen daar niet echt zeggen van, oké, dit is precies onze werkwijze. Het verschilt eigenlijk gewoon, Welke dag het is en hoe het voelt. Precies. Ja, maar dat is ook fijn. En dan ben je een Limburgse band en dan krijg je die drempel van oké, hoe kom ik Limburg uit? Mhm. Dat heeft iedere Limburgse band natuurlijk. Waar kijken jullie naar? Duitsland? Toch Nederland? België? Of lekker Nou, Duitsland is heel moeilijk, heb ik gemerkt. Zijn ze daar niet klaar voor? Nou, ik heb wel via contacten gehoord dat ze daar best wel op zitten te wachten, op die muziek. Het is alleen moeilijk om contact te krijgen in Duitsland. Ik vind persoonlijk, ik vind niet veel via internet. Als ik in het Duits ga googlen, als ik al instel dat ik in Duitsland zit, dus hij gaat mij sowieso niet Nederlands Google geven, maar Duitse Google. Ja, ik kan bijna niks vinden over boekingen en locaties enzovoort. België. Ja, België op zich, daar hebben we wel gespeeld. En ja, kijk, buiten Limburg spelen we eigenlijk ook wel best wel vaak. Voornamelijk Brabant, maar we hebben ook in Zeeland gespeeld, Zuid-Holland. Dus we gaan sowieso wel graag ook buiten Limburg. Het is alleen hoe vaak doe je het en waar doe je het? Ja, meestal, kijk, voor ons is het meestal toch wel een café of een wat kleiner podium. Maar ja, goed, we werken eraan om uiteraard ook gewoon wat betere... Elke mogelijkheid is natuurlijk mooi, maar om wat grotere mogelijkheden te krijgen. Dus, goed, dan moet je natuurlijk gewoon blijven doorgaan. Maar wat is dan de aim? Wat is voor jullie in Nederland bijvoorbeeld een heel tof festival of podium om op te staan? Ja, een podium. Ja, voornamelijk voor als we bijvoorbeeld voor een band zouden openen. Voor mij zou dat de Cactus Blossom zijn. Maar er zijn zoveel artiesten waarvoor wij gewoon graag heel erg zouden willen openen. Noem er eens gewoon een paar. Noem er eens een paar. Zijn er zoveel? Whitney Rose bijvoorbeeld. Ja, persoonlijk zou ik daar... super. De meeste die ik luister, of ze leven niet meer, of ze komen niet naar Nederland. Dat is het juist. We luisteren inderdaad ook wel veel oudjes, hoor. Toch wel. Maar als ik bijvoorbeeld hier, bijvoorbeeld in Duitsland zit, bijvoorbeeld de Boshos. Ja. Kijk, goed, dat is niet wat ik zou willen doen, maar ze worden wel als country act, hebben ze best veel bekijks. Het probleem is een beetje gewoon, country, wat is country in Nederland? Je hebt de line dance country. Line dance was heel populair in de jaren 90. Dus die muziek die daarvoor wordt gebruikt, die is vrij populair. Maar dat is niet de muziek die wij doen. Je hebt de pop country, dat is eigenlijk gewoon popmuziek die een randje country heeft. Die je tegenwoordig in Nashville hoort, op de radiostations, op de tv-stations, op de grote podia. Dat is ook niet wat wij doen. Eigenlijk wat wij willen doen, dat is eigenlijk een beetje uitgestorven. En, Maar iets wat bijna uitgestorven is, komt altijd wel leven in de muziekindustrie, hè? We hopen het. Ja, bedoel, dus, we zien wel bijvoorbeeld met Ilse de Lange, de Common Linnets. Ik vind dat die best een leuke sound neerzetten. En ook veel mensen weer enthousiast maken voor dat genre. Dus wie weet wat het brengt. Suckerville, dat is misschien dat is een festival. Zou een gaaf festival zijn. Ja. Klopt. Ja. Ze geven altijd mooie slots weg toch aan Nederlands talent. Ja, ik bedoel, het is niet alleen Jorie maar... Zwart volgens mij, is zodoende ook volgens mij via volgens mij heeft Town of Saints ook gespeeld. Ja. Dus zeker. Er is altijd wel plek voor natuurlijk op zo'n festival. Maar zijn er veel van zo'n festivals in Nederland? Want ik bedoel, jullie passen ook natuurlijk gewoon prima op een bevrijdingsfestival en prima op een popfestival. Het hoeft niet alleen maar het niche genre te zijn waar
Ja, er zijn zeker genoeg country festivals. Alleen inderdaad, wat Jeroen zegt, passen wij daar echt per se Het zijn de tussen. line dance festivals. Vaak Ah, ook, zo, ja, ja. ja, vaak ook Ik inderdaad kom daar nooit mensen eens die mee, Ja, ik ook niet, maar specifiek voor het line dance ook gaan. En daar vallen wij dan ook weer buiten. Maar goed, ja, er zijn ook heel veel bluegrass festivals waar een band zoals wij eventueel ook ertussen zouden kunnen vallen. je ziet wel dat in de laatste 10 jaar bijvoorbeeld de bluegrass festivals veel wijder bands gaan boeken. Dan bijvoorbeeld, ja, 10 jaar geleden was het echt bluegrass. Hè? Had je een elektrische Je mag gitaar, of weer iets beter in de mic Sorry. praten, of ik moet hem heel veel harder zetten. Sorry. had je bijvoorbeeld een elektrische gitaar, was je niet welkom. Hè? Of had je een piano, was je niet welkom. Hè? Het moest echt een stringband zijn, hè? Een bluegrass band. En tegenwoordig zie ik allemaal soorten bands op zo'n festivals. Dus wie weet passen wij er ook wel. Is dat ook thuis. vanwege het feit dat dat genre gewoon erg repetitief wordt? Er komen niet heel veel nieuwe bands bij, dus je kunt alleen maar hetzelfde... Ik denk dat dat een reden is, maar ik denk ook de commercie, hè, van zo'n festival. Hè. Die worden groter, het gaat steeds meer om omzet en winst in plaats van passie en muziek. Ja, en dat is gewoon waar ieder festival, of niet ieder, maar waar veel festivals uiteindelijk de keuze maken, hè, om bijvoorbeeld rappers of dance op een rockfestival of whatever je tegenwoordig ziet. Ben je nou een beetje op Pinkpop, of wat bedoel je? Nee, helemaal niet. Nee, ligt helemaal hier niet. ook, Nee, ik maar- heb ook niks tegen rapmuziek of whatever. Nee, maar die zijn natuurlijk dat precies aan het doen geweest. En die merken nu ook wel dat het niet alleen maar daarop gedraaid kan worden. Het is natuurlijk goed om een Armin van Buuren te hebben, het is goed om een Boef te hebben, maar... Maar dat is voor ons misschien ook gunstig, want kijk, wij zijn natuurlijk ook op meer soorten festivals welkom. Hè? Dus, Ja. Ja, natuurlijk. En er komt steeds meer een crossover en je ziet ook gewoon dat steeds meer mensen verschillende muziek luisteren. En tot dat niet alleen nog maar het ene cd'tje wat je hebt gekocht, ga je luisteren en dat draai je de hele zomer door. Zoals ik vroeger de plaat van Kane letterlijk grijs heb gedraaid, waardoor die hele cd kapot was en ik gewoon na de zomer een nieuwe kon kopen. Nu zet je Spotify playlist op en het is heel divers vaak natuurlijk. En dat is natuurlijk ook wel weer een voordeel van extra om in ieder geval op de radar te komen op die manier. Zijn Ja, jullie dat ook is bezig om op zo'n playlist te komen? Of is het, we gaan eigenlijk gewoon eerst onze eigen markt bedienen. En die vinden ons wel. Ja, toevallig ben ik daar recent een beetje research naar aan het doen, hoe dat zit met die playlist en zo. We moeten natuurlijk ook wel een beetje achter ons product staan. Helaas is met de vorige opnames, zijn er toch wat dingen gebeurd, misschien hier en daar, waardoor wij niet 100% erachter stonden. Ja, ik denk dat het vooral is, wat je zegt, je moet inderdaad achter het product staan. En Ja. we werken er nu wel naartoe dat we 100% iets online zetten waarvan we denken van oké, over 5 jaar vind ik het toch nog wel leuk om terug te horen. En dus we werken eigenlijk ook constant aan onze sound en proberen we gewoon onszelf als band te ontwikkelen. En Het is moeilijk om Ja. iets waar je zelf niet 100% achter staat, om dat te verkopen aan iemand. Hè. Nu ga ik de managerskant uithangen. Hoe kan dat? Hoe kan dat tot er een product is geweest, een album is geweest waar jullie niet achter stonden? ik denk dat wij nog zoekend waren, misschien toch wel. En ook voornamelijk van met wie ga je samenwerken. We hebben ook een andere bezetting gehad. Nou ja, goed, het was allemaal top sowieso, maar we zaten net bij elkaar in een band. En dan moet je eigenlijk samen nog groeien. En met deze bezetting is dat wel Was het zeker... voor ons eigenlijk de eerste keer als band in de studio. Hè? Leer ook je ook heel dat, veel. ook dat klopt helemaal. En dingen Ja. die je achteraf misschien pas merkt of achteraf denkt van dat hadden we toch zo moeten doen. Ja, dat voornamelijk inderdaad. Ja, en dan merk je dan toch, dat hadden we misschien anders kunnen doen. Of bij die zanglijn dit of dat. Of dat was misschien nog niet helemaal zuiver. En dan, dat zijn dingetjes... Is dat ook dan ga je... een druk van de studio? Dat je dan zegt van ik heb 5 dagen studiotijd en dan is het budget op. Dus ik moet het lijntje net niet goed. Jammer dan? Ja, misschien ook wel. Nou ja, daarom is het ook wel fijn om met mensen samen te werken die eigenlijk ook wel de tijd gunnen. En niet zozeer zeggen van goed, tak, jongens, dit is... ja, precies. En we hebben echt met met Davy Havertz hebben we nu gewerkt aan de nieuwe singles. En dat is gewoon top. En persoonlijk, ik ga gewoon echt het liefst alleen met hem samenwerken. Ja, het beviel mij persoonlijk echt heel erg. Dus ja. En dat zorgt ervoor dat in ieder geval de komende tracks, de track die nu al uit is en de komende tracks beter erop staan.
Maar dat betekent dan ook dat er meer moet mee gebeuren? Hopelijk wel. Ja, we proberen natuurlijk zo goed mogelijk te promoten en de muziek onder de aandacht te brengen. Nou ja, we zitten nu al in deze podcast, dus met al die 10 luisteraars, die heb je toch al weer bereikt. En jullie kwamen net al af van een ander interview, dus dat Ja, klopt. bij elkaar telt dat natuurlijk allemaal fijn op. Ja. Bedankt trouwens alle luisteraars. Hoor. Fijn dat jullie allemaal luisteren. Maar het is natuurlijk inderdaad wel, je moet je muziek naar buiten krijgen. En in deze tijd is dat steeds moeilijker aan te worden, want ja, er is steeds meer. Ja, dat is gewoon heel veel, dat klopt. En je moet dan wel ook de aandacht van de luisteraar zien te vangen. En ik denk ook dat, hoe erg het misschien ook is, maar social media doet toch, denk ik, wonderen en goede content en daar ook heel veel mee bezig zijn. Dus ik denk ook niet alleen dat het presentatie van de muziek zelf is, maar ook de presentatie als band zijn, waar wij natuurlijk ook hard aan moeten werken. Wat we wel met alle plezier doen, maar dat komt er ook bij kijken. Wie van jullie 4 beheert het Insta-account? Ja, wij 2. Dus dat is gewoon heel veel stories maken en vertellen, we gaan nu repeteren en we gaan nu... Ja, Heel veel mensen liken. Meestal aankondigingen, dat soort dingetjes. Wel de meest essentiële dingetjes. Insta-story, ja. Af en toe, maar toch wel de meest essentiële dingen. Je had van deze hele podcast een story kunnen maken. Dat hadden we kunnen doen. Ja. Pak je telefoon. Nee, want dan gaat hij niet. We doen daar gewoon nep en dan doe je hem dan. En dan lijkt het net alsof we iets aan het opnemen zijn. Je moet alles gewoon faken. Hè? Je hebt nu wel verklapt, hè? Ja, maar ja, voor de mensen die de story zien, die weten dat helemaal niet. En degene die dit Totdat ze luisteren. Ja, maar dan is die story al weg, want dat was maar 24 uur. Nou, kijk. Tenzij ik heel snel... Ja, misschien. Misschien heb ik me van... Hou niet uit, joh. Doe het gewoon. Nee, maar ja, dan ben je dus daar dus een keer mee bezig. Dan ben je bezig met de muziek maken en dan ook nog optreden en dan ook nog dit en dan ook nog dat. Is dat een wild gokje? Hè? Dit is niet jullie fulltime baan? Helaas niet. Absoluut niet, nee. Dus dat komt er ook nog eens even bij. Ja. Het is gewoon een hele dure hobby zelfs. Nou ja, je kunt even een shout-out doen voor deze repetitieruimte, want volgens mij is die niet extreem duur. Nou, we zitten hier vandaag voor de eerste keer en ik heb nog niet gespeeld, maar het ziet er wel echt ziet er mooi uit, top hè? Het uit. ziet er Ja. heel tof uit, ja. Dus, Volgens mij, ik weet niet hoeveel bands hier inmiddels repeteren, maar voor iedereen die meekijkt, staat net niet in beeld, maar info@sppsite.nl. Ja, Stichting Popmuziekpark staat. Ja, maar als dat intypt.nl kom je er niet uit. Dus, Ja, zeker. maar ja, dat is helemaal prima. Ik bedoel, voor iedere band een beetje uit deze regio is dit een prachtige locatie om te kunnen zijn, denk ik. Met alle faciliteiten die hier zijn. Maar er komt er wel weer allemaal bij kijken. Is dat een beetje te handelen tussendoor? Ja, het kan veel zijn. Maar ja, goed, je weet waar je het voor doet. En het is natuurlijk... we kunnen niet zeggen dat we professioneel bezig zijn, helaas. Ik denk dat elke band daar naartoe wil werken en het graag zou willen. Maar goed, ja, ik denk als je maar plezier hebt erin en vooral in je achterhoofd houdt waarom je het doet. En ja, dat is eigenlijk gewoon om de muziek te kunnen maken. Dus ja, je moet gewoon doorgaan. En als er mooie mogelijkheden komen op ons pad, dan is dat alleen maar mooi. En goed, in de tussentijd werken we daar wel hard voor. De muziek staat natuurlijk altijd voorop. Daar gaat het natuurlijk als eerste om en de andere zijn de secundaire dingen, maar ja, ze horen er inderdaad wel bij. Maar meestal neemt dat wel veel tijd in beslag. En uiteindelijk, de secundaire dingen. En uiteindelijk, toch ben je dan misschien wat minder met de muziek bezig. Af en toe, weet je, dan heb je 2 weken of zo, dan ben je eigenlijk alleen maar bezig met mailtjes opstellen en dan proberen om 1 show te krijgen. Bijvoorbeeld. 200 mailtjes sturen, 1 show. Op naar de volgende 200. Ik heb een keer zoiets gedaan voor een tour in Frankrijk. En dan is het dus eerst je tekst in Nederlands schrijven, dan naar het Engels vertalen, dan dat weer naar het Frans laten vertalen, want ik totaal geen Frans. En dan ga je al die campings mailen waar we wilden gaan spelen. En 90% reageerde niet. Dan heb je die overige 10%, waarvan 5% Nederlands was, wat heel fijn was, want daar kon je meteen mee terugreageren. De andere 5% was alleen Frans, dus je kreeg een reactie in het Frans, want ze dachten dat jij Frans zou kunnen lezen en schrijven, want je had een mailtje in het Frans gestuurd. Moest je dat weer laten vertalen door iemand anders, want Google Translate is niet altijd de oplossing. Dan weer je reactie maken, die weer laten vertalen en dat dan weer terugsturen. Ja, op een gegeven moment ben je zoveel mailtjes verder. Klopt. En dan denk je, oké, ik heb 9 shows. Yes.
Maar ja, het was wel een tour. Ja, Een tour in Frankrijk en dat toch maar weer voor elkaar gekregen. Dus dat hoort er inderdaad wel bij. Maar ja, het is inderdaad wel een extra hustle. Is er enige hulp die jullie bijstaan, helpen? Op het moment niet. nee. We doen het gewoon zelf. We hebben geen boeker. We zitten ook niet bij een label. We hebben wel met een boeker gewerkt. Alleen, we zaten niet op één lijn. Dus, Dan houdt het heel snel op. Dan houdt het inderdaad op. We hebben het weer zelf opgepakt. En, Maar we staan zeker open we staan om zeker open voor met een iemand boeker. samen te werken. Maar ja, goed, het komt niet vanzelf natuurlijk. Dus, Nee, maar zijn er organisaties die jullie daar eventueel wel bij kunnen staan? Ik bedoel, Pop in Limburg doet natuurlijk wel enige... Ja, absoluut. Ja, Pop in Limburg natuurlijk. Er zijn ook Want jullie ja, stonden ook op het organisaties. Divers Festival. Ja, Ja, klopt. klopt. Ja. Dat was vorig jaar, Ja. toch? Ja, vorig jaar. In Poppodium Volt. Dat komt dit Ja. jaar gewoon weer terug. Ook naar Poppodium Volt, ook met de conference. Daar kun je je inmiddels voor inschrijven, denk ik. En de diverse aanmeldingen zijn volgens mij nu ongeveer afgerond. Dus ja, Ja, de bandjes Ja. beginnen te horen te krijgen wie weer mogen spelen. spannend. Maar zijn er enige andere instanties die jullie nog... Ja, er is bijvoorbeeld Keep It Country. Dus zij staan ook altijd wel open om dingetjes te delen van ons. Maar ja, goed. Ik denk ook wel inderdaad met het genre wat wij maken. Omdat we niet overal tussen vallen. Moet er inderdaad iemand zijn die het je ook gunt. Ik denk ook wel dat er een dat het een gunfactor moet zijn. En dat iemand zoiets heeft van, ja goed, die band hebben we toch misschien een paar keer zien spelen. En ze doen wel... Ja, maar dat is het ook. Als mensen ons zien spelen, dan vinden ze het ineens echt super tof. Maar als ze dan zo luisteren, Of kijken naar onze social media bijvoorbeeld, precies, dan hebben ze dan misschien zijn ze niet zoiets zo geïnteresseerd. Maar als ze dan zo live zien spelen, dan zien ze toch wel dat het energiek is en up-tempo en dat het goed in elkaar zit. En dan hebben ze zoiets van, dit is toch wel een leuke band. Dus eigenlijk zou het toch online wat meer de muzikale Eigenlijk klank zo. door moeten lopen Eigenlijk in wel, plaats ja. van de foto's wat toch wel heel erg op Insta natuurlijk wel normaal gesproken Ja, de gang is. Ja. Nou ja, ik zou zeggen, maak een heel mooi Insta-account met muziek. aan die muziek, ja. Ja, ja. Kun je een hele hoop mee doen. Ik bedoel, Nou ja, bijvoorbeeld Spotify, dat zou natuurlijk zeker helpen als we inderdaad hier en daar tussen zo'n playlist terechtkomen. Ik denk ook wel dat het wel misschien wel wat deuren zou kunnen openen voor ons. Maar ja, goed, dat hoopt elke band, denk ik. ja, daarvoor zijn er ook zoveel playlists natuurlijk. Voor iedere band wat wils. Ja. En voor iedere luisteraar wat wils. Zou een popronde bijvoorbeeld goed zijn voor jullie? Zou dat iets zijn waar... Ja, dat denk ik zeker, ja. Het is natuurlijk een rondreizend circus. Dus het is ook best wel wat tijd wat je daaraan investeert. Klopt. Dus toch van Ja, ik donderdag hoor tot dat met het zondag. vrij hectisch kan zijn. Ja, het ligt inderdaad echt aan het aantal boekingen. Maar ja, je reist wel heel Nederland door met je muziek. Ja. En ja, donderdag tot met zondag volgens mij zijn er shows. Iedere keer. Wanneer komt de plaat uit? Is dat Blooper, dat is onze nieuwe single. Die is net uit? Die is net uit. We Ja. hebben de clip online gezet vorige week. Donderdag was het, hè? Donderdag, ja. En, Maar hij stond nog niet op iTunes, toch? Nee, hij staat nog niet op iTunes en Spotify, maar dat komt. We hebben een hele kleine vertraging opgelopen. Maar dat, als alles volgens planning gaat lopen nu, dan hebben wij die volgende week online. Oké. Ja. Dus ik kan nu linken naar de videoclip. Die staat gewoon Ja. in de show notes. Die kun je makkelijk Yes. vinden. Kun je die alvast luisteren. Ja. En dan volgende week, als ik het niet vergeet, komt er een linkje bij naar Spotify. Maar wat komt hierna? Het is altijd heel leuk om te vragen, want je hebt net iets nieuws uit. Maar Ja, klopt. wat komt hierna? Ja, we hebben wat plannen. We hebben wel nog een andere single opgenomen. En de bedoeling is om deze ook zo snel het kan uit te brengen. En inderdaad ook op alle sites zoals Spotify, iTunes, Deezer. En ja, er staat misschien nog een clip op de planning, maar dat is natuurlijk nog even heel vaag voor ons. Zoals je Maar weet, wat we is zijn dan een dit lokale band, dus dus budgetgebonden. Dus, maar hopelijk wel dit jaar. Ja. Dus er zijn dan 2 nieuwe tracks dit jaar. Ja, Maar als je de popronde volgend jaar wilt spelen, dan moet er nog moet er wat bij komen. wat bij komen. Ja. Wie is aan het schrijven? Wie zal het schrijven? Ja, jawel. Ja, we zijn wel aan het schrijven. Ja, we zijn wel vooruit aan het denken. Maar ja, goed, een album, dat is natuurlijk wel een hap uit je beurs. Dus of dat het gaat worden, dat is nog voor ons een EP is vraag. ook voldoende, hè? Maar tegenwoordig. eventueel een EP'tje, ja. Nou, laten we in ieder geval die clip erbij pakken, want die heb ik net al gezien.
Want ik dacht, ik ga nog even een keer die track luisteren, want die had je wel toegestuurd naar mij. Ja. Maar die had hij natuurlijk niet gesynct, dus ik kon hem echt nergens luisteren. Ik denk, Ah, maar ik heb toch iets voorbij zien komen. Dus ik, oh ja, YouTube, dan ga ik hem daar maar even luisteren. Het is een hele toffe clip, dankjewel. op een schitterende locatie. Tenminste, volgens mij is het niet al te veel verschillende locaties, maar dat trappenhuis, Ja. waar was dat? Ja, er zijn 2 locaties eigenlijk. Dat was een Luik. In een Luik was dat. in Zo'n een verlaten urbex, pand was ja. dat. Ja. Ja, het zag er prachtig uit. En dan, hoe zijn jullie daarbij uitgekomen? Nou, we zouden eigenlijk de Urbex-locatie, zouden we eigenlijk het landbouwbelang gaan gebruiken. Maastricht. En er was ook met de communicatie wat dingetjes misgegaan. Daar wil ik niet te ver op ingaan. Dus je staat daar met alle spullen klaar? Yes. Correct. Ja, echt? Ja, Correct. Het was een wildcast, sorry. Ja. Dus toen suggereerde de regisseur een locatie in Luik. Die hebben wij niet direct bezocht. Die dag hebben wij het filmen gestaakt. En we zijn daarna eerst gaan kijken of de locatie nog inderdaad beschikbaar was. Hè, of het nog open was enzovoort. Vervolgens zijn we daar op een zondag zijn we daar gaan filmen. Was ook de laatste filmdag volgens mij. Hè? Ja, klopt. We hebben alles van tevoren gefilmd. Het hele verhaal. Waar onze drummer Stef een prachtige rol in speelt. En de laatste dag hebben we in Luik gefilmd inderdaad. Ja, een hele toffe locatie. Ja, zeker. Is dat echt door een hek heen kruipen en naar binnen sneaken? Of, Dat net niet. Nee, dat was best druk bezocht. Er kwamen ook af en toe wel mensen kijken en zo, die wat daar waren wandelen. En, Er waren best wel veel shoots gaande. ja. Ja, wij hadden echt zoiets van, oh nee, dadelijk is onze plek bezet. Er waren echt gewoon, in bijna elke kamer, zeg maar, waren er wel mensen. Waren er gewoon fotoshoots bezig en zo. Ja, die urbex locaties zijn altijd wel geliefd, zeg Ja. maar. Ja. Het geeft altijd een aparte sfeer natuurlijk. Maar dat is de sfeer wat jullie ook opgezocht hebben. Ondanks Ja. dat dat eerder een ander plan was. Maar... Ja, precies. Nee, zeker. En we hebben ook inderdaad gefilmd net hier over de grens. Is het nou Ubach? Scherpenzeel. Scherpenzeel, Oké, ja. Ja, daar Dus, hebben we bij mijn oom en tante thuis was dat. Die hadden daar het paard staan. En mochten we daar gebruik maken van hun loods om daar die shoots te doen. En dan hebben we nog achter hebben we een hele hoop, dat is gewoon weilanden is dat. En dan kun je ook gewoon, zijn we daar met de auto gegaan om daar wat te shooten. Dat maakt het lekker makkelijk. Dan hoef je niemand te vragen als je binnen mag en zo. Ja, precies. Ja, die wei is er niet van hun, maar je kon er wel gewoon, was niet echt druk bezorgd of zo. We konden daar gewoon fatsoenlijk filmen. En dan nemen jullie die club op. Wanneer is dat gebeurd? En mei. Dus er is wel toch wat ook. tijd overheen gegaan, maar dat komt dus met planningen en dergelijke. Zo hoort dat. Ja. Het is altijd een beetje vooruit plannen en Ja. soms heel vroeg iets opnemen. Ja. En ik sprak dus gisteren met de jongens van Of Mice and Men en die hebben het album hadden ze in december af. Gewoon af, klaar. En ja, dan moet je wachten tot september Ja, voordat die uitgebracht kan worden. Ja, en ja, dan heb je hem af in december. Maar dat betekent dat je hem dus al heel veel maanden eerder ben je die nummers al aan het maken en aan het creëren Klopt. en aan het opnemen en aan het fine-tunen. Ja, en die final version hoor je dus gewoon in december en gewoon meer dan 9 maanden later hoort de wereld in pas. ja. Die clip is nu uit, die loopt lekker, wordt lekker geplukt overal. Ja. Dadelijk komt de single dus online. Dan kan die ook nog verder geplukt worden. Dan kan die in allemaal lijsten komen, goed gedeeld worden. Voor iedereen die dit luistert, ga in ieder geval even checken. Linkje in de show notes. Wie weet dat er dus wat later dit jaar nog wat extra's aankomt. Ja. Waar zijn jullie nog, want het is nog een beetje zomer, ondanks dat het vandaag regenachtig was. Waar zijn jullie nog deze zomer of het najaar te zien? Aanstaande zaterdag in Baksum tijdens Boer, Bier en Bandjes. We hebben nog een keer opstaan bij Stadspark Festival in Kerkrade. Dat is op de 25e. Dan hebben we nog een aantal dingetjes in 25 september. augustus. 25 augustus, Ja. klopt. Ja, Ja, een podcast is altijd handig om data te geven, ja. want je weet nooit wanneer iemand luistert. ja klopt. Ja, 26 augustus maar luisteren en denk je, ja, dat is shit. Ja, klopt. Dat is waar. Ja, in september hebben we nog wat dingetjes opstaan in een aantal cafés. Oktober ook nog. December hebben we zelfs ook nog een gig opstaan. En dat is dan een Valkenswaard. Dus dan gaan we weer richting Brabant met de band Big Lake Tiny. Daar hebben we ook veel gigs mee gedaan. En een aantal van de gigs die nog gaan komen is ook samen met die band. Dat is ook hartstikke leuk om met ze samen te
een soort van mini-toertje te doen. Maar dan niet echt een aansluitende tour. Het zijn iedere keer Gewoon een losse... tour noemen. Ja. Dat maakt niet uit. Je maakt gewoon 1 poster met allemaal verschillende data. Tour, klaar. Ja, nee, dat is waar. Dat is het beste voor het persbericht, toch? Dat is waar, ja. Nee, maar hartstikke leuk om met ze samen te zijn iedere keer. Dus we zijn heel blij dat we dan samen op pad kunnen, als het er staat ware. wel aardig wat op de planning in ieder geval. Jawel, zeker, zeker. Maar ja, goed, er mag altijd wel meer. Alleen we zitten nu wel met... de planning is wat beperkter. We kunnen niet mega veel vooruit plannen zoals we dat eerder wel konden doen. We zijn nog steeds eigenlijk op zoek naar een vaste leadgitarist. Op dit moment werken we samen met sessiegitaristen. En dat is natuurlijk ook top. Maar ja, op een gegeven moment is het natuurlijk ook wel prettig om een vast lid hierbij te hebben. Zodat we ook gewoon meteen alles lekker vol kunnen plannen en doorgaan met schrijven. Dit is ook gewoon een oproepje dus. Dat is een hele duidelijke eigenlijk oproep. wel. Eigenlijk dat wel. ging echt veel te hard op de microfoon. Sorry. Sorry mensen, sorry. Dat schrok ik zelf ook even Hij is van. alweer aan gedraaid. Ja, ik blijf de hele tijd eraan draaien. Omdat dat ene andere gedeelte kapot is. Maar het oproepje is dus voor een leadgitarist. En die moet altijd beschikbaar zijn. Moet niks vragen. En moet mee kunnen schrijven. Zoiets? Nee, dat is misschien een beetje overdreven. Ja. Ik zou eerder zeggen iemand die sowieso op de dinsdag kan repeteren. Dat is fijn. belangrijk. Die natuurlijk eigen spullen heeft en eigen vervoer. Maar iemand die vooral de muziekstijl leuk vindt. En iemand die dan misschien een beetje in thuis is. En anders dan graag wel graag zou willen leren. En veel spelen. En veel optreden, ja. Ja. Ja, dat is een goed gekaderd iets, toch? Heel Ik duidelijk. dacht het wel, ja. En als je daarna nog begint te miepen, dan verwijs je naar de podcast. Zeg je, het staat zwart op wit? Precies. Ja. Nee, ik merk het wel echt iedere week eigenlijk dat we een gitarist missen. Of het nou is met schrijven. Of dat ik een riffje verzin. Ja, en ik verzin daar een tweede riffje overheen. En ik heb niemand om dat te laten zien. En of een nummer wordt opgenomen voor de sessiegitarist. En eigenlijk heb ik nog een paar ideetjes die ik wil uitproberen. Maar ja, Wie gaat dat spelen? de sessiegitarist heeft al de eerste versie ontvangen. En zal die zo spelen. En alles wat ik daarna verzin, dat is voor als er ooit een gitarist komt. Dus ja, dat vind ik eigenlijk wel jammer. Eigenlijk ook wel jammer dat er geen gitarist is. Zoals het hele stapeltje bladpapier. Ja, gewoon dat heel veel klaar, ideeën. Ook ideeën met 2 elektrische gitaren. Hè, dat ik elektrisch speel en de leadgitarist. En dat vind ik wel jammer dat het allemaal een beetje blijft liggen. Buiten het feit dat we natuurlijk afhankelijk zijn van invallers. Of die kunnen spelen. Vind ik het ook jammer dat het met het schrijfproces een beetje... Ontbreekt nog. Ja, precies. Ja. Maar ja, het is ook fijn als je een band compleet hebt en niet iedere keer iemand anders langs je op een podium hebt staan. Of, Ja, op zich, de jongens die ons uithelpen, Rick Rijs en Brandon Spies, we zijn er gewoon super blij mee. Maar ja, zij hebben natuurlijk ook eigen projecten. En kijk, stel er is al een gig die vaststaat, nou ja, goed, dan gaat dat voor. Ja. Dus goed, wij komen zeer zeker vooruit. Maar het is inderdaad wat Jeroen zegt, misschien tijdens het schrijfproces ben je wel wat beperkter. Maar ja, goed, gigs. We gaan gewoon door, maar dan wel net een stapje terug. Normaal zouden we misschien 3 keer per maand of 4 proberen. Nu is het meestal toch wel 2 of zo. We zijn toch iets beperker in de gigs die we kunnen aannemen. Mm. We zijn niet alleen afhankelijk van iedereen die in deze band op nummer 1 zet. Maar we zijn afhankelijk van mensen die deze band... Die moeten invallen, ja. Die moeten invallen, dus. Ja. Maakt het wel lastig inderdaad. Maar het oproepje is nu geplaatst. Iedereen die luistert, Ja. kan Die het luistert, delen. we repeteren hier in Kerkrade. Ja. Zeer centrale midden van de oostelijke mijnstreek. Dus dat is wel fijn. Heel mooi verwoord. Vanuit Reuver is het ook maar 3 kwartier, dus het zat allemaal wel. Ja, dat gaat allemaal wel. Het En is al- als je de muziek echt leuk vindt. Want ik speel zelf nog in een band die om de week in Eindhoven repeteert. Ja. En ik vind de muziek gewoon gaaf, dus ik heb het ervoor over. Dus, Ja. Zo gaat het en dat hoort er ook bij het muzikale leven. Dat is waar. Ik heb gisteren eigenlijk iets geïntroduceerd in de podcast, voor degenen die dit luisteren, de vorige 2 podcasts. En ik denk dat ik dat eigenlijk wel wil blijven proberen. Jullie zijn met z'n 4, dus jullie mogen ze alle 4, mag je iets kiezen,
Ik vind het eigenlijk wel tof om wat nieuwe acts te pluggen. Of dingen wat jullie tof vinden om te luisteren. Liefst geen al te bekende band. Dus geen Eels de Lange en geen Johnny Cash. Dat kennen de mensen inmiddels wel. Maar gewoon iets wat onbekender waarvan je denkt... Hey, dat mag ook wel een plug gebruiken. Ik bedoel, jullie hebben nu 40 minuten jullie zelf kunnen pluggen. Maar het is internationaal? Of, Ja, ja. tuurlijk. Maar lokaal mag ook. Gewoon iets lekker obscuurs. Maar het is wel handig als ik het kan vinden zo meteen. Want dan zeg ik natuurlijk ook linkje ook in de show notes. Ja, ik overval jullie ermee. Hè. En dan kan ik dit gewoon helemaal gaan volpraten. Want anders is er bij een podcast opeens heel veel leegte. En dat is ook zo. Ik vind dat het lastig. Weet je hebt zoveel artiesten. Ja, maar je hebt altijd wel... En er gaat van alles door je hoofd. Maar je weet gewoon niet wat je moet kiezen eigenlijk. Nou, lokaal zou ik zeggen Mala. Ja, Mala. Ja, hey, zeer kijk, zeker. Hele leuke act. Wat een Absoluut. goede plug is het dat. Absoluut. En daar heb ik ook een videootje van. Ja, die heb ik al gezien hoor. Ja, en die En staat ook gewoon morgen beneden. komt het uit? Zei Morgen komt de tweede uit, ja. de tweede. Yes. Ja, ik heb Wij geen gaan idee kijken. Ik heb geen idee wat de titel is. Er zijn altijd veel te lange titels bij. Volgens mij Back at the Mountain kan dat. Ja, zoiets was het denk ik. Ik Ja. dacht het wel, ja. Maar ja, die staat online. Maar die kun je alleen vinden op YouTube en alleen op mijn eigen kanaal. Ja. Lekker exclusief. Ze heeft nog Yes. verder niks uitgebracht. Maar dat is 1. Ik vroeg er 4. Moeilijk. Internationaal, ik luister de laatste tijd heel veel Whitey Morgan en de 78's. En dat is eigenlijk een beetje een hedendaagse country act. Die wel echt klassieke sound heeft. Echt de jaren 60 Waylon Jennings sound. Wat ik heel tof vind. Een bepaalde gitaarsound, een bepaalde drumsound. Wat daar heel herkenbaar in is. Dus dat is iets wat ik, mensen die graag country luisteren en dat misschien nog niet kunnen, dan zou ik dat zeker checken. Nou, dan zet ik dat gewoon lekker in de show notes met een linkje naar hun Spotify. We hebben ook een bandplaylist. Oeh. Misschien handig. Zet ik die bandplaylist er ook lekker bij, toch? Ja, misschien... Als die openbaar staat, staat die openbaar? dan moet ik even kijken. Oh, nee, mij als die niet niet. openbaar staat, dan wordt het lastig. Ja, het staat nu op... Secret. ik kan helaas nu niks doen. Want hij Ja, staat op, vliegtuigmodus, hè? vliegtuigmodus, ja. Zwaar leven is dat, hè? Dat je gewoon eens offline bent. Ja. Ja, maar andere bands, ja, de Cactus Blossoms voor mij, ja, dat is absoluut mijn favoriet. Whitney Rose en Deslands, dat zijn allemaal bands die ik wel heel erg kan waarderen van de bands van nu. Oké. En voor jou? Ja, Je hebt nu al een tijdje mogen nadenken. ja, zeker. Maar ik luister eigenlijk helemaal geen country. Ik luister eigenlijk alleen maar pop-punk en dat soort dingen. Ja, dat is Dus, prima. Dus ik moet voor jou die Of Mice and Men weer ertussen gaan ja, zetten. kan. Nee, dan liever Crossfade. Maar toch. Maar noem eens wat. Ja, lastig. Als je mijn playlist staat, ik kan je vandaag mijn playlist laten zien. Je wordt helemaal net wat daar allemaal tussen staat, toch? Ja, ik weet niet, volgens mij is het vrij bekend, Neck Deep en dat soort dingen. Ik weet niet. Vrij bekend. Oh, het grootste deel van de wereld kent dat allemaal niet, hè? Klopt. Dus als jij zegt Neck Deep, dan Dan zeg ik Neck Deep. Ja. Ja. Stoffe band, hè? Absoluut. Die slopen gewoon altijd in het podium. Ik vind het echt mega vet. Volgens mij heb ik ze een keer gezien in een heel klein vierkant hokje in België ergens. Ik weet niet hoe het toko heette, maar het was warm. En ik stond er als enige fotograaf en het podium was lager dan hier. Oké. En alles achter me begon te mosje. Dus op een gegeven moment lag gewoon de eerste rij op het podium. Want ja, je hebt nergens een houvast. Maar het leuk bandje. Dus Absoluut. ga je dan ook wat meer naar dat soort concerten en festivals? Of is dat Ja. word je echt meegesleurd door de andere drie? Van, Nee, ik doe ieder jaar wel eigenlijk zo mijn ding. Ik ben al 2 jaar op Reine Graspop gegaan. Ik ben al een paar keer naar Rock am Ring geweest, Rock Werchter, dat soort dingen. En ik ben altijd wel zo'n bandjes als Neck Deep, State Jams en dat soort dingen. Dat vind ik echt leuk om naar te kijken. En hoe kom je dan hier terecht? Ja, het is eigenlijk een beetje heel raar gelopen. Ik was op zoek naar een bandje. Ik was gestopt met Recession Youth, eigenlijk door een beetje persoonlijke problemen. En na een paar maanden ook zoiets van, ja, shit, ik wil toch wel even weer met een band spelen. Want alleen spelen was ik al wel klaar mee na een paar maanden. En toen heb ik een oproep geplaatst op Facebook en sprak Jeroen mee aan. Ik kon Jeroen al van vroeger eigenlijk. En, Knikkeren. ja. Zo heet dat. En had Jeroen mij benaderd, dan ben ik hier naartoe gekomen naar de repetitie. En ja, eigenlijk het klikte wel meteen. Dus ik ben eigenlijk een paar weken daarna meteen ingesprongen. Is dat dan echt heel anders drummen? Ja, absoluut. Ja, het was uiteraard niet met gewone stokken. Ik heb nu hot rods gebruik ik, omdat ik sla vrij hard. En dat gaat gewoon niet in deze muziek. Dat moet Jeroen me nog vaak voor verbeteren. Niet te hard moet slaan. Hij zet je gewoon steeds verder naar achteren toe. Maar je moet toch wel wat aanpassingen doen. Ja. Dus niet de standaard, moet ik het zeggen. Je mag niet alleen maar drumsolo spelen. Nee, absoluut niet. Nee. Dus meer terughoudend ook. Normaal zat ik eigenlijk meer op de voorgrond met drums. En nu is dat dus totaal niet zo.
Maar ik vind het prima zo. Het bevalt me hartstikke goed. En ik voel me hier wel op mijn plek. Dus voor iedereen die luistert, luister ook even de podcast terug met Koen Herfst. Beste drummer van Nederland. Voor de zoveelste keer uitgeroepen deze week. Tot hij de beste drummer van Nederland denk ik zelfs. Is. Hij heeft ook vaak van die switches gemaakt. Niet alleen maar metal, niet alleen maar wat hij aan het doen is nu met The Cards. Dat was ook weer wat meer, ik wil niet country zeggen, maar bluesachtig. Okay. Dus en dan een keer zit hij bij Armin van Buuren op een dancepodium te drummen. Ja. Oh, vet. Er zit natuurlijk wel veel verschil in wat je... je houdt van drummen. Dus dat, precies, maar dat is wel goed. Als je een beetje all-around kan drummen. heb je altijd bandjes. Precies. Je zoekt altijd een drummer. Ja, die kikken ze altijd eruit. Ik weet niet waarom, maar dat gebeurt wel. Wil je nog iets? Daar zeg ik niks op. Oh, je zegt er nu niks maar ik zeg altijd tegen Stef, jongen, doe een drumsolo. Maar die komt eraan. Want wij waren wel Scoop. bij een van de nieuwe nummers. Oké. Ja, hoe verder je dat van de mic af zegt, hoe minder mensen dit gaan horen. Oh, ja, die komt er sowieso aan, mensen. Een drumsolo van Stef. Nou ja, dus dan moet je gewoon naar de shows komen. Dan kun je hem horen. Ja. Of nog niet, maar binnenkort. Dus Yes. je moet gewoon blijven komen totdat je hem hoort. En daarna ben je zo hoekt dat je blijft komen. Misschien komt hij ook wel op de EP. Oeh. Bonus track. Wie weet. Nee, ik zou hem ervoor zetten. Gewoon, zoals je Intro. vroeger kon je terugspoelen op een cd. Ken je dat niet meer? Ja, tuurlijk wel. Ja, terugspoelen op een cd en dan zet je hem daar neer. Dus alleen voor de insiders die weten dan, ze moeten hem terugspoelen en dan kun je het horen. Ja, precies. Hoef je hem ook niet als bonus track, hoef je hem ook niet uit te betalen. Staat niet bij de buurman stemraad. Gewoon helemaal hier. Managementkant, sorry. Ja, je hebt nog één over. Je hebt nu zo lang nagedacht. Precies. Ja, net zo wat Edith zei. Nee, je gaat niet hetzelfde zeggen. Nee, maar het is inderdaad is lastig om te beslissen. Maar ik denk dat ik dan kies voor Rising Appalachia. Ja, is absoluut niet bekend. Maar daarom. Dus daarom dacht ik, dat is wel een goeie. Maar een beetje alternatief cultureel groepje bij elkaar. En dat vind ik wel heel erg leuk. En tweestemmig zingen ze. Dat vind ik ook heel erg leuk. En Violet Tale eigenlijk. Dus daarom denk ik dat ik voor hun kies. Je bent wel heel weinig aan het woord geweest en 3 kwartier aan het opnemen zijn. Ja. Ja, ik heb nu het gevoel dat ik gewoon heel veel vragen moet stellen. Oei, nu krijg je het. Dat is nu, hè? Ja, daarom. Je hebt nu de mic vast, je bent nu aan het praten. Dit is de kans, ik knip er ergens tussen. Nu komt het. Nee, ik kan wel dezelfde vraag stellen. Inderdaad, in principe hoe je erbij bent gekomen. Want ja, ook jij bent tussen aanstekens nieuw daarin. Ja, nou eigenlijk... al een tijd, maar... Zoals eerder benoemd eigenlijk door Mala dan eigenlijk. Hè. Ja, die heeft mij... Hun waren op zoek naar een bassist. Ja. En heeft Mala eigenlijk de tip gegeven. En ze hebben mij benaderd via social media. En dus volgens mij vrij schaars aan bassisten zo hier in Limburg. Dus toen is mijn naam gevallen. En ik volgde hun al. Dus ik had al zo wat voorbij zien komen. Zo. Dus ik had wel zoiets... ik vond het wel een eer dat ik gevraagd werd. Dus zoiets, die moet ik inkoppen. Ja, precies. Ik denk, hier moet ik echt absoluut ja op gaan zeggen. Dus het klikte ook direct heel goed. Dus, Dan maakt het ook altijd fijn als het gewoon in één keer klikt. Ja, dus voor de nieuwe gitarist, als het in één keer klikt... Precies. Is goed, dan komt alles goed. Ja, de rest kan hij wel leren. Hij of zij. Zij of hij. Yes. Ik ben een beetje door mijn vraag heen. Hebben jullie nog iets? Buiten het feit, ga die videoclip kijken. Ga straks op Spotify luisteren, zodra die uit is. Kom naar shows. Ga rondvragen voor een gitarist. Ga rondvragen voor een gitarist. Geef niet op. Wat nog meer? Blijf vooral doorgaan. Absoluut. Ja. Probeer een goede 8 uur slaap te krijgen iedere dag. Succes. Nou, ik denk dat ik toch, wat is het? 6 uur is veel. 6 uur is veel. Ja, dat is echt veel, 6 uur. Ja, ik zou blij mee zijn met 6 uur. Dat heb ik het afgelopen weekend niet gezien. Nee. Maar het hoort er af en toe bij in de muziekwereld. Dat is waar, ja. Soms moet je even een beetje doorgaan. En voor iedereen die deze podcast heeft geluisterd, ik heb de volgende alvast ingepland, zover ik het goed in mijn hoofd zeg. Later deze maand, dus het is inderdaad wel even weer 2 weekjes niks. Maar dan gaan we het weer lekker hebben over iets heel anders. Een beetje doen we wel iedere keer met die muzikanten. Gaan we lekker over rennen hebben. Want ja, waarom niet? Nee, maar dit wordt ook weer een leuke podcast, maar dat horen jullie dan wel weer. Ik wil jullie bedanken voor jullie tijd, want ik heb tijd van jullie repetitie afgesnoept. Nou, heel erg bedankt dat wij te gast mochten zijn. Ja, ik ben bij jullie te gast, dus jullie dank je wel. Ik dacht bij jou.
Ja, maar ik ben nu bij... Ja, ligt ja. aan hoe je ziet. Ja. Ligt aan welk camera-standpuntje je dit bekijkt. Dankjewel daarvoor. Dankjewel voor je tijd. En Jij ook bedankt. Jij ook bedankt, ja. ik ga jullie sowieso weer ergens dit najaar... Denk ik niet nu al. Dat gaat te snel, denk ik. Dit najaar sowieso nog wel ergens een keer zien. En sowieso veel succes met het zoeken naar een nieuwe gitarist. Dank je. Het opnemen van de toekomstige eventuele videoclip. Yes, En het idee hoe de EP-album langspeler moet gaan worden. En tot een volgende Shark Talk. Doei doei. Top.